Kate? Keten komen vaak negatief in het nieuws. Maar is dat wel serieus? Binnen Keten echt zo problematisch of zit er misschien wel meer achter? Wij mochten een dag maar in bij Kate Dongbult. Dat ze de dag begon met Krassen. En dit wie nog maar het begin van de dag. Het is no tijd om even bij te tanken in de Kate. Wij nemen je mee om Sjen te litten hoe het er echt ontdekt in de wereld van de Keten. Welkom bij Tour de Kate. 2 jaar geleden, toen zitten we met z'n zesden weer vanuit het VMBO weer met z'n allen op het MBO. Toen zeiden we van nou ja, dan moeten we maar weer een Kate hebben, want het was wel gezellig altijd. Nou ja, sommigen die hebben hier een vriendin. En dan gaat de vriendin ik automatisch mee. Daar ben ik hiervan. Dit is eerst een guide-talk eerst. Ja, we beginnen je buurt. Hier is nog een deel guide-talk oer van wat het eerste is. En dan hebben we hier voor de jongens een hele mooie pisbak maken. Zelf maken? Ja, gewoon een ton in door de held sliepen en dan uitvoeren naar de putta. En dan hebben we daar geen les meer van. En dan de ingang van de Kate. Dus, hier gebeurt het. Dit is de Kate. En de bar die is ik zelf maken en daar zitten we eigenlijk elke jongens wat aan. Dus genau, bier wat kost. En ik krijg al dat ze direct dat bier hebben, dus we gaan eerst even wat sapjes. En wat betekent dat wat op de morgen zit? Het is een beetje een grapje ontstoken van dat hij werkloos is, maar dat we dat bijkomen. Maar nou elke dag houden we bij dat er een keer werk gaat. En waar is Renzo? Renzo weer. En waar gaan we nou in? Naar de kroeg. Hoe ga je hem dit wel? Op de bank. Op de bank achter de auto. It was at this moment that he knew. He fucked up. Wat gebeurt je nou, Krek? Het houdt een beetje onder de knaap. Niets probleem. Het schermband zien die jongen even onder de trot. Dus ja, dan gaat het een beetje raar, dan gaat het heel hard. Dat is maar een beetje. Hoe volste bank is dit al? Hoeveel is dit? 6, 7. Ja, 6 handen. Jawel. Wij eten hier elke snij eigenlijk. Dat is gewoon een standaard ding. En dan, ja, we bestellen van alles en nog wat. En we hebben altijd een gezellige tijd hier. Je leert de jongens kennen en denk bij mij van heerlijk. Ja. Gewoon het Mooi al die verhalen jaren. Dat is niet te geloven, ja geweldig. Ik wou dat ik nog jong was. Ja. Het is wel leuk om zo'n klik maar ik de bazin te hebben. Ze weet precies al uw ram en ze weet alles zo dus dat is wel leuk. En wat is de standaard bestelling hier dan? Pizza salami, snackjes, schnitzels, spareribs en tosties. Pizza disco, dus een pizza naar een van hun vernoemd. Die noemen ze altijd disco en disco wou altijd van alles erop. Dus dit is nou een pizza disco, dan krijg je gewoon wat er is. Ze vreten van alles. Wat betekent deze vreugdegroep voor jou? Nou ja, dat is ook gezellig. Dan een mooi domme ding doen. Ja. En nou ja, mooi machinaal vet. Ja. Gewoon gezellig even een biertje drinken met iedereen. Nou ja, een beetje bijlullen natuurlijk. Ja. Maar daarvoor hebben we de keten. En als de keten nou net wie, hoe wie het dan was? Ja, ik denk wel een stuk minder gezellig. Dan heb je toch orenvrienden en oren dingen die je dan weer doet. Bij deze groep leef je altijd wat. Ja, waarom is de keten zo belangrijk voor je? Nou, dan kan je mooi even bijlullen. Terwijl de week zit ik even een bandje. De jongens zetten we dan even. En dan hebben we het er even over. Hoe gaat die 3 weken? Nou, wat die 3,5 jaar beleefd heeft. Ja. Nou, zo is het wat. Nou, onze sfeer laat het hier in ieder geval net. De keten is helemaal goed gekeurd, dus bij deze heeft Van Jim de Jong Fries skatevlag. Dankjewel. Ik hoop dat hij een mooi plakje krijgt. Met goed komen. Deze kate is skate-approved. Hast u ook een mooie kate en was dat wij ooit een keer bij Dijdel komen? Laat het dus weten. Ontjen.